Met dit is een alt. Daar heb ik ingezeten en ik doe de huid en dan doe ik dat just in de huid. En dan blijft de inkt erin zitten, hè, voor altijd. Voor altijd. Had ik dat niet verteld? Het is niet, het is permanent, hè, dit. Crème brûlée, roquefort, salade niçoise, pâté, gratin, châteauneuf du pape, niks overslaan, dan kom ik maar op. Fontana is toch wel cultureel erfgoed, hè? Dus het is een goede eer om dit te mogen doen. Ik mich niet raar op, ik eet van dich, is liefdesvol, ik wil de zin, voordat ik ga, dan kom ik maar op. Waarom een tatoeage van Chontana? Nou, omdat ik de grootste fan van hem ben natuurlijk, ja. En ik vind per se fantastisch. En ja, ik hou van hem, hè. Dat is toch duidelijk. Ja, bijzonder, heel bijzonder dat iemand dat wil. Mijn gezicht op een been. Ja. Ik zou het zelf niet willen, mijn eigen gezicht op een been. Maar als anderen dat willen, vind ik dat geweldig natuurlijk. Ja, ja. Hoe is dat nu om straks dan een echte tatoeage van Chontana te hebben? Ja, ik steen hem niet, hè, maar dat zit achter op mijn been. Zo, wat zit erop? Hier is het Tana Tattoo. Geweldig, prachtig. Ik ben er heel erg blij mee.